Goedemiddag en welkom bij Joet. Medewerkers van de sociale werkverzending die kwamen Joet in actie in de wet werken naar vermogen. De provinciale actie is een opmaat naar een landelijke protestdag in maart. Toch de wet werken naar vermogen verdient 2/3 van de sociale werkplakken. De medewerkers moeten dan vooral in de reguliere bedrijven aan het werk. De vakbonden willen benauwd dat de bedrijfsleven daar net op zitten wachten. Boven dat moeten medewerkers onder het wettelijk minimumloon werken en werd bezuinigen op de begeleiding. Denk maar aan het feit dat er 70.000 banen verloren dreigen te gaan in de SW. Het wetsvoorstel wordt in april in de Tweede Kamer bepraat. De politieman die het begint wat hoeven zien op het plein van de Van Clevenskwallen in Heerenveen een mondelskeert die met een mes stiert te zwaaien, wordt net vervolgen. Het slachtoffer wie een heid die een conflict hier met zijn ex-vrouw. Hij ging op de bewuste dag naar de squaleta en hier een grut mes bij hem. Omdat de vertochte net naar de politie luisteren woer, skeert hij meerdere keren op de man. De man rekken daarbij verwoenen. Nevens het gerechtshof in Arnhem had de politieman de laatste kogel enkel sketten om vat te komen dat de verwoenenheid hem zelfs te kwaad waan woer. De voedselbanken krijgen het hield drokker. Het tal mensen dat er gebruik van maken is landelijk in een iertiert met 20% aan. En net alleen nog mensen met een uitkering, maar ik hield het vaker zelfstandig ondernemers. Bij de voedselbank in Leeuwarden vernemen ze de drukte goed. Ik joe het bij het uitdelen van boodschap er weer een lange riege. Er staan nu 270 mensen inschreven. Exact in Ierlien wienen dat er 200. En zo'n oktober komen er allemaal zien bij. We staan een beetje meer onder spanning natuurlijk. We moeten meer materiaal binnenkrijgen, we moeten meer pakketten maken. Dus dat betekent ook dat we meer winkelacties hebben. We hebben wat meer steun van onze sponsors nodig. Maar we redden dus, we komen er toch in, jawel. Om in aanmerking te komen voor help bij de voedselbank, maar een eenpersoonshuishouden heeft uit €180 in de maand oorhouden voor boodschappen. Een paar 100 krantenbezwargers in Friesland verliezen van april al haar baan. Het gaat om bezwargers van de Leeuwarden Kranten en het Fries Dagblad. De kranten doggen de bezwarging ten bij elkaar en besparen daar toch geld. Als de dijbladen in het gebied geschikte bezwargers hebben, dan krijgt diegene die de meeste krantenbezwarger het nu elke dag de vakker. In de meeste gevallen zal dat de bezwarger van de Leeuwarder Kranten wezen. Bij de afgelopen van Omren in Haas is van de morgen een man van het dak vallen en stoorn. Die om een persoon die het net in dienst wie van Omren. Het is net duidelijk wat de man kreeg op het dak dier en vanuit zijn functie hier hij direct neer te ziekje. De technische recherche docht onderzoek naar het bedrijfsongeluk. Net alleen de politiek is bord verdeeld door de bouw van de Nijtialf. Ook inwoners van Heerenveen binnen het nog lang niet eens hoe de toekomst van het Ierstadion. Dat de juiste blikken bij een informatiejoen op het gemeentehuis van het Heerenveen. Omwonenden spreken hun zorg uit over de leefbaarheid en de overlast door verkeer, parkeerders en bezoekers. Nu al ondervinden zij veel overlast als er een voetbalwedstrijd is. Het is zelfs zo dat zij hun eigen bezoek adviseren dan niet te komen, omdat het onmogelijk is de auto in de buurt te parkeren. Dus ben wij het zien op het Tjal of nee? Dat ben we zeker net. Alleen laat hem gewoon op plak zitten waar er zit. Morgen besluiten de Frieske Steerten hoe de toekomst van Tialf en daarna moet ik de gemeente van Heerenveen te zet over de plan. Een bijzondere geldzamelactie in China voor het onderzoek van Frieske bioloog Teun Spiersma. Bij een gala-diner van rijke en invloedrijke Chinezen waren al 2 ton op helle. Een pad daarvan is bedoeld voor onderzoek naar de miens dat leidt we terug Teun Spiersma. De Chinese regering poldert hield iets meer van de Giele Zee in voor industrie, wils het een belangrijk gebied is voor de vogel. We hebben een petitie maken om de regering van China, om de premier. Het blijkt dat er tot grote gala diners maar een soort rijke mensen, dat is de route naar de premier van de communistisch land. Het gala-diner was georganiseerd door het Chinese Wereld Natuurfonds, die het speciaal daarvoor de Friese muzikant Sietse Proeksma naar China helle hier. Sluiten we met het waar. Nu vannacht opklarings, de temperatuur zakt naar 1,4 graden. Morgen is het eerst droog, schijnt te zinnen, maar middags dan neemt de bewolking toe en later volgt het regn. Het wordt 1,8 graden morgen en er zit een matig ontkreftige en in het waardgebied zelfs hudde stormheftige zuidwestenwind. En ons af hier het Frieske Nijs, meer op omroepfriesland.nl en op zijn zoren in een nijjoerd. Graag tot dan.